Nou, simmer je met het Fries Festival. Dan ben je al bij u aan het goede adres. 4 dagen lang maken wij reportages op locatie en laten wij jou alles zien van het festival. Joen is dat de vaststelling Gleune Gloede van Theater. Maar dat is net alles. We hebben een mooie reportage over een fenomenale Belgische actrice, Anne den Donder. We beginnen met de Poëzijdag, Aron de Sneunhouten in Ljout. En de jaren vol de ringen. Die de simmer til, tril in de fjaren van de ien. Til. Maar de première van De Legende van het Ljocht van Tjebbe Hettinga begon sneuntemoorn om kwartierhuishuizen in Ljouwert het Poëziefestival. Het thema dat is vreemde kusten. En dat daarmee juist eigenlijk om van dat dit is de langs naar de vreemde mensen op een bepaalde manier verbindt. Dat mensen dat al jaren in haar gaat. En dat is een ding waar dichters ik uitdringen aan jou. En dat vind je net alleen nog in Friesland, want dat komt zelf bij Tjerbewij en bij Slauwerhalweg. Maar dat vind je zelf bij orendichters. En die dichters wienen er in verschillende settings. Oké, liefhebbers van poëzie, Cornelis van der Wal, Seert Bruija, Anne Verdema en Louis Leeman lezen op deze bord. Grutte, geile, giele roerbakker, rede pieperkakker, culturele revolutie, culturele revelatie. Hoi mensen in Bargenspek, lid mauw, blauw, blauw. Niet hou, mauw, miert in de rivier. De grutte, giele rivier. Naast de renommeerde Frieske dichters binnen er ook nationale dichters van de partij. O Leeuwarden, let op uw zaak. Uw zaak, wat moet dit juweel onder de steden? Met zaken, wie de zaken heeft beleden, zal slopers instrueren voor hun taak. Wat hebt u met het thema? Nou ja, ik denk dat ze mij natuurlijk daarvoor ook aan mij gedacht hebben, omdat ik toch iemand ben die ook Nederland verlaten heeft en al 25 jaar in het buitenland woont. En in Portugal in dit geval. En dan word je verondersteld dat je daar iets over te zeggen hebt. Dat is ook wel zo. En dat je ervaringen daarover kunt delen. De man die vrolijk met zijn maskers speelde, totdat het uur sloeg dat zijn waar gelaat muurvast één leven met zijn masker deelde. De wind die zat en vreemde tongslagen in had, zielt, plicht meer toch als een parlevinger door de wetterstreten van een stad. Jongens waard het festival afsluiten in de Prinsentuin met muziek en internationale gasten. Werd nu 2 keer later warm en oud met een striker om met een skrokken, met een zweemer och har niemand naar vrijheid naar waar cliënten overklimt, dat merken zich. De meester heeft zich vergist. Een mens kan nooit in zijn gedichten, in zijn poëzie leven. In allen suchte ich dich, nach dir in all jeden und deins in ihnen zu erkennen, ohne es abzureden, und ich lernte zu berühren, ohne etwas noch zu halten, mit ein jeder, deren Namen ich als deinen schrieb. Het wie de Poëzijdag in Ljouwert. We zijn hier bij de Potten, bij Snits, bij de vaststelling Gleune Gloede van het theater. En het begint wel aardig vol te rennen hier, maar mensen. En we zullen eens even een hifje wat de mensen verwachten. Waarom hij ook kiezen voor deze vaststelling? Nou, eindelijk winnen we te laat. Maar uw oerbolen geen kaarten. En die kon nu net. En zo ben wij, hè, nou. Ben je al trouwe theatergonger? Ja. Zeker. Ja? Altijd werken. Altijd maar begrepen heb. Er is zo volle te zien op het Fries Festival. Waarom nog correct naar het theater? Want daar kun je altijd heen.
Ja, maar net altijd in kleine gloren. Dus. We hebben wel vaker naar dit soort stukken geweest, maar dan nooit van theater. En we hebben een prachtige jong. Nou, Ja. Zo krijg ik weer 3 spelen. Dus, Dat lijkt het in goed taal. dat lijkt me goed, hè? Ja. Ik ben net echt ziek, hè. Ik geloof dat ik mezelf een beetje aan het bedjerven ben. Ik krijg een poppen. De best blied, hè? Blied, ik ben ook christelijk blied. Nooit meer voor Sjerre Glimpkind en maar voor Burger Pien in het het naar bennenfeestjes of crèmebesites bij oren. Nooit meer goed bedoelde vragen ontwieken van wanneer komt er bij Himmelitsen? Of kant-en-kleren antwoorden van ben ben maar correct Hildelokkers. Of ik had de hand meer eens vol een vee en een vrouw. Dat best jouw zo. Dat best mijn man en dat wist het. Ik moest het juisten eens ingaan om het te weten. Om te weten dat elke man de huid is van allebei. En dat elk bij alle mannen de huid hebben. Ik hoor van ons bij. Arn van Stik. Wat voel je ervan, hè? Ja, prachtig. Ja? Ja, heel mooi. Ja. Wat vooral? Wat vooral, nou, ja, het spul weer mooi, maar ook de locatie is hartstikke mooi. En als dan, ja, het einde, de dieren, het wetter, maar dat toch uiteindelijk de liefde doorwint van de dieren. En gewoon hoe mooi het de natuur is en als het naar boven is. Just, ik vind die combinatie heel mooi. Wil je dat je hem best binnen? Ja, absoluut. Ja. Die kan je net missen. Okay. Nee, die kan je absoluut niet missen. Okay. Nee. 2 Belgische actrices en 4 Frieske jongen de Malje in de voorstelling Oude Vrouwtjes op een tekst van Toon Tellegen. Het wordt spelen in het Posthustheater op het Jereveen. Ja, we gaan eten. Ja, het is 12:30 eten. 2 oude vrouwtjes woonden sinds tientallen jaren samen. Ze waren gelukkig, dachten ze, en onafscheidelijk. Ze gingen ervan uit dat er nooit meer iets zou veranderen in hun leven. Het stuk 2 oude vrouwtjes is een verhaal van Toon Tellegen. 2 Vlaamse actrices Anne Donder en Sien Eggers brengen het ontroerende stuk met helft van 4 Frieske oude jonge mannen. Wij hebben auditiedingen en van een jonge man binnen 6 uur bleun en dan ben je plaats bij wij het meisje 4 uur bleun. Maar die auditie die is opgenomen op Bonn en die is mij naar Gent in België gegaan. En daar hebben de dirigenten en producenten daarna zo geweest en uiteindelijk ben wij het meisje 4 uur nu te trekken. Ja. Maar het is heel bijzonder om met je Belgische team te werken. Heel bijzonder. Ja? Ja, we zijn echt naar de tag gegroeid. Als Belgen en Friesen. Wij hebben wel wat mee daar. Ja, wij vinden ze fantastisch. We zijn er... Allee. Ja, we zijn er gek op. Het is ook zo, ja. Ja, van in het begin, van als ik ze zag. Oh, wacht even. Houden we onze ogen open of dicht? Dicht. Ik houd ze in elk geval dicht. Ah, ik ook. Goed. Nu. Onze. Het beginidee was van mij, maar hoe ik het wilde, dat is altijd anders dan wat eruit komt op de duur. Dat is altijd. Het is hoe ik het wilde, de sfeer en het is zoiets, ik ben content. Dat is het belangrijkste. Want je hebt nooit iets, in het begin als je een idee hebt, heb je nooit iets van dat moet zo worden of zo, dat bestaat niet. Ik ben er. Ik laat de lonken niet steken. Ik ben er. Wat er ook gebeurt. Ook als je mij verafschuwt. Ook als je verafschuwt. 2 oude vrouwtjes spelen jong en mooi nog in het Posthustheater in Jereveen. Morgen ben we er weer en dan ben we bij de vaststelling De Rieten van Wetter van Hoyte Pruksma op de Hofmaar.
Wil je meer weten over het Fries Festival? Ga dan even naar de internetsite. En wat wel leuk is om te vertellen is dat je je eigen recensies kunt kennen. En wat misschien nog aardiger is om de recensies van oren te lezen. Graag op morgen.